Hallo jullie, Mr. Die van die jaars is er een zo'n pen, zo'n papi. Wie is die bra wat nou voor social media zo oorvat? Die bra moet die naam van Jonazi. Wie is Jonazi, guys? Wie is Jonazi? Je ken niet van Jonazi niet. Allemaal praat van die broer Jonazi, Jonazi. Je moet van Jonazi krijgen. Wie is Jonazi, guys? Je weet niet wie is Jonazi niet. Allemaal praat. Ja, ik heb tweede video wat op. Jonazi, Jonazi. Wie is die broer Jonazi? Als moest die zo van die jaars is er een vies zo'n pen, zo'n papi. Laat me wijzen mij wie is Jonazi, man. Laat ik ook aan weten, ik weet niet wie is die broer Jonazi niet. Allemaal praat van Jonazi. Jo, is net Jonazi, Jonazi. Wie is hij, jong? Jo, laat ik kom krijgen. Zij Jonazi. Zij wat die mensen zo bij je van praten, broer, man. Ik als moest die van die jaars is er een vies zo'n pen, zo'n papi. Al wat ik voor jou wil zeggen, zij Jonazi. Kijk, zij net voor je kan Mr. Palaman. Achter jou, kijk. Nou, zij.